Goeiedag, welkom bij Boppenslag met het café met een fleurig stel aan tafel. Zij is daar Marit Leenstra, Thijsje Oenema, Jorrit Bergsma en Sjoerd de Vries. Reetrieden dus, daar hebben we het door. En hier is al het publiek jong bestiet uit de C-junioren van VV Minnesgeer en vanzelfs ik Reetried fans. We joggen aansteek voor u op het Iepen Fries kampioenschap darts. Dat is het komend weekend in het WTC Expo hier in Ljouwert. Maar de haatgasten binnen onder oren Thijsje Oenema en Marit Leenstra, kom aan tafel. Thijsje Oenema is bijna op het Jereveen, maar opgroeit op de Jouwer. Ze past het benamen haar van de kwarte afstand. Ze is dan ik meervoudig Nederlands kampioen kwarte baan en op de supersprint. Thijsje had het net makkelijk aan. Ze krijgt de ziekte van Vijver en daardoor ik problemen met haar lever. Daardoor is ze lange tijd uitskekelen. Ze vjochtelt haar liekels rond. Pleert staat ten koste van Marianne Timmer van de Olympische Spelen. Maar haar echte troopbraak komt het Aroene weekend. Ze is te jaren met Pien Keulstra de verrassing van het weekend. Want ze wint zowel de 400 als de 1000 meter. Als we googlen op de naam Marit Leenstra, dan komen we te landen op mokkels.nl en dutchbabes.com. Want het leven van Uitwikkel naar een echte dame in het reedrien. En ze valt blijkbaar net alleen nog op internet in de smaak, want ze had een echte Italiaan onder de haakslijn. We hebben Its Posma en Annie Vriezinger, Sven Kramer en Naomi van As, Mats Meets en Ria Visser. En we hebben ik Marit Leenstra en Matteo Anesi. Net samen in, want hij is Olympisch kampioen bij de achtervolgingsploeg. Sorry Marit, ons vier uw rubriek Omroep Boulevard. Hoe naar de sportieve prestaties. En wat voor. Marit is wereldkampioen junioren en stiet terug naar de Grutte TVM-ploeg. Ja, dat hier ik echt helemaal net gewacht. Op haar eerste WK gaat ze hielendal stikken. Bij de TVM had ze het dreig. Maar na de oerstap naar de Hofmeijerploeg wordt ze herenigd met coach Jan van Veen. En gaat het geweldig. Ze wordt Nederlands kampioen allround, derde op het EK en vierde op het WK. Ja, vrouwlie. Nou, sta even in vogelvlucht Jim Reetriedersleven voorbij. Klopt het verhaal helemaal? Ja, het klopt best wel. Oké, ben maar niet Thijsje. Nee, om dat mooie filmpje van Marit, maar... Oh, vertel. Nee, niks. Ik voel me mooi. Zie je de leuke grapjes zien? Zeker. Ja. Thijsje, Jim had het NK afstand aan. Voor die wie het echt een geweldig weekend, of net? Ja, het was onverwachts heel goed. 400 meter wist ik dat ik die goed kon rijden, maar dat ik hem winnen in de 1000 helemaal is natuurlijk onverwachts. Ja, dus is het daarna lekker relaxen? Nou nee, want over een week is de volgende World Cup weer, dus in daar rust en dan we gaan weer verder. Ja, hoe ziet zo'n weekend er dan uit? Want ik neem aan dat je best wel wurg binnen na 3 dagen reetrieden. Nou, ik heb eerlijk gezegd wat 2 dagen rust dan, dus ik heb... Ja? Wat doe je dan? Nou, naar Italië? Nee, ik heb wat zie ik tentamen, dus ja, Manje en Tiesje ben ik aan het leren geweest. En ja, even de zin verzet, even met Oostwan, even maar de hollen bij het reetrieden mee. En ja, dan viel ik me op het ijs zetten? Nee, ja, Ties te beetje heb ik nog heel even, maar ja, een kwartier op het ijs. Maar even inderdaad, even voor het gevoel toch een paar rondjes rijden. En even, even weer een beetje los worden, een beetje wennen en dan wans je, toen ze juster hebben we getraind. Ja. Ja, is het dan lekker om even helemaal net maar dat reetrieden nog gewoon te wezen? Ja, ik vind het wel lekker. Ja, ik keek met Oosten dan. Ja. Ja, want wat doe je voor studie? Future Planet Studies aan de Universiteit van Amsterdam. En het gaat door de toekomst van de aarde. Dus. Future Planet Studies, ja. Wat heeft dat met milieu te krijgen? Ja, het heeft met milieu te maken, met broeikaseffect en watermanagement en nou ja, voedselproblematiek. In de natuur. Ja, nou ja, ijs is natuurlijk net echt het beste voorbeeld van een milieuvriendelijke sport, maar ja. Thijsje, dooshuis van de Hestwol traint, bist fysiek net helemaal op, nou zo'n weekend? Nou, ik merkte wel dat Tiesje toch wat strammer ging dan normaal, want ja, daar is toch 4 afstand weer in en dat doe ik net zo vaak. Alleen ja, dat pakte ik wel redelijk snel weer op en kon weer verder. Ach ja, en als je een gouden weekend in hand hebt, dan kun je toch... Ja, dat vlees je wat iets. Nee, ik merk heus wel dat je wat dingen hebt in het weekend en dat het wel een dreig is geweest, maar op zich ging het Tiesje best wel goed. Ja.
Dan ben ik nog 2 mannen te gast hier. Dat binnen Jorrit Bergsma en Sjoerd de Vries. Kom erbij. Sjoerd de Vries is 23 jaar en net te verwarren met de kunstschilder Sjoerd de Vries. Sjoerd is hikke en tuin in Twellingeer. Ek het warp van de favoriete muziek van Sjoerd, Maywood. In 2007 werd hij wereldkampioen reedrijden bij de junioren. Sjoerd is de opvolger van Kramer en Bukko. De vrouw leidt ons hier votten. Hij tekent bij de DSB-ploeg. Maar liek als de Pank wordt de geerwerking met de DSB en Jacques Ory nooit een succes. Nou is Sjoerd een nieuwe waaienslijn. Hij riet bij APPM en dat tot fot vertuten. Op het NK afstand helpt hij zilver en brons en pinkt hij hem van de wereldbekers. Daar hebben Sjoerd het hamat van de kwarte afstand, daar met Jorrit Bergsma het ha van de lange. Jorrit is een echte boaster. Wen het al zijn hele limmer op een wenark en tot dus elsie mij onder een boaster gondelvaart. In zijn jeugd heeft Bergsma eens een beetje bij de middenmoot. Hij wordt fietsenmakker bij een fiets van Jan Terpstra als je voor fietsen gaat. maar bloed wel rieden. Hij rekt het hoe traint, houdt op met zijn werk en komt onder de hoede van coach Hilert Anema. Jorrit is eens een marathonrieder en wat voor een. Hij is Nederlands kampioen Touries en wint de alternatieve Alpensternentocht. Maar vriendier bleef hij zijn echte hichtepunt. Hij wordt op de 4000 meter de nationale kampioen van Kazachstan. Jorrit is nou gewoon een Nederlander en zet op het aanhoende NK-afstand een flinke stap. Hij wordt tweede op de 10 kilometer en pakt goud op de 4000. Nou, wat een leuke ingrediënt waarin dat filmpje. Is Maywood echt die favoriete muziek, Sjoerd? Ik wist het helemaal niet. Wist ze dat net eens? Geen idee. Wist wel wie het Maywood binnen? Ik ben. Oh. Wist echt van de jonge generatie dus. En niet Jorrit, doe bist wel gondelbouwer in Oudenboom? Nou, gondelbouwen. Of wist het net eens dat er gondels in Oudenboom waren? Ja, zeker, natuurlijk wel. Ja. Nee, maar ik heb wel eens wat mooi, maar net zo vol. Ja. Net bouwen? Nee, net bouwen. Nee. Maar wel eens rieden hoe de bomen? Ja, dat wel. Mooi stukje daar, hè? Ja, zeker. Ja, absoluut, ja. Jorrit, winnaar op de 5 kilometer. Tweede op de 10 kilometer. En toch stwatte de hele media op Sven Kramer. Ja, op zich ik wel een beetje logisch. Het is toch een beetje de grote rieder van Ouron hier. Meervoudig wereldkampioen en olympisch kampioen. En, ja, dat weten we al, ja. Maar Do is de Nederlands kampioen op 5 kilometer. Ja, dat is weer. Maar ja, ik maal er net vol om. Nee? Irriteert dat net? Dat je denkt van, ik moet eerst maar even presteren wat Sven had gedaan. En Heeft dat ik net dat gevoel van, nou ja, wij hebben voor alle je prestaties deel zetten en eigenlijk giet alles hoe Sven Kramer. Ja, dat speel ik het net. En natuurlijk het Sven, hoge bomen vangen veel wind, hè. En Sven heeft natuurlijk al Jorrit zei het, heel wat presteert. En heel veel mensen zijn gigantisch benijd hoe Sven het hier natuurlijk iets doen. Ja. Ja, logisch. Maar het gaat net ten koste van de aandacht naar Jemta, steeds maar. Nee. Volgens mij net, maar goed, ik heb het natuurlijk net woon, dus... Nee. Nee, ik net dus. Nou ja, Thijsje wel. Ja, ik heb het net echt Zij getroffen. ervaren. Nee. Hoe ging je eigenlijk met elkaar om? Komt hij bij die? komt hij bij me? Ja. Ik kan wel heel even met hem praten, maar hij heeft me gefeliciteerd natuurlijk. En, maar ja, meer net. Zeg je net met elkaar om dus? Dat je even met elkaar er even hoe naar praten? Van god nou. Ja, op zich, ik ben net zo heel close met Sven. Ik weet net. Maar ja. Nee. Ik ben meestal gewoon bij je eigen ploeg eigenlijk. Dus daar je dan na de wedstrijd de fiets even uit. En dan wie toevallig naast zit op de fiets, de praat even maar. En dan ga ik eens naar het hotel en dan ben ik gewoon mijn eigen ploeg. Ja, je bent richten op je eigen ding. Ja. Ja, Zij ik maak is- het net zo vol uit wat Sven ervan vind je. Nee. Nee, toch? Ik kan die niks schelen. Nee, maakt mij het uit. Nee. Nou, hebben alle vrouwen heel goed presteerd op het NK. Thijsje, wie is geweldig, hè, met 2 gouden medailles. Hier is dit nou van tevoren tocht, want de Zuiders kreeg onverwachts. Maar ja, je viel er toch je vorm wel omkomen, of net? Nou, ik merkte wel dat ik wel goede 4 meters riede. En op zich de 10 wie ik ook goed. En ik merkte wel dat elke keer wel wat mis wie dat ik dacht, nou, ik hier wel hudden ken. Maar dat ik dan in één keer zo'n volle hudden ging die ik net verwachtte, al merkte ik wel dat in het begin, het ging wel heel lekker. Maar zo'n 1000 meter, dat is bij mij altijd nog een beetje ouwachtje. En op zich,
zou het ik net verwachten. Nee. En waar zit dat hem dan in? Nou, de schaats volle lekkerder. Ik heb wat oortjes getraind in de sim, volle meer duurding. Ja, dat neemt dan toch mooi in het laatste rondje op de 1000 meter. Ja. Marit, hoe viel dit NK voor jou? Nou, ik viel nu van tevoren gewoon goed. Ik stond er wel goed voor. En nou ja, eigenlijk is het NK wel goed gaan. Maar oorlog zit toch nog wel wat in dat ik dacht van ja, ben je toch net helemaal super. De biest net helemaal tevreden? Nou, ik ben wel gewoon tevreden. Maar ik denk bijvoorbeeld de laatste ronde op 1000 meter, die kan ik meestal wel aardig vlak rennen. En deze keer lukte dat net en dat is dan wel jammer. Nee. En Sjoerd, hoe zit het met jou? Ja, ik ben wel tevreden, hè. Nee, ja, ik wie maar ontzettend. van tevoren viel het dan omkomen van nou. Nou ja, ik wil betiert in het seizoen, hè. Dan moest je wel even in size moest wel in topvorm komen. Ja. En ja, dat is voor iedereen altijd nog, voor mij in ieder geval wel een vraag van, lukt het zo? En ja, ik heb wat nieuwe dingen die en dan moet het toch even uitkomen. Ja. Ja, van tevoren viel het wel aan of het goed gaat. Ik heb heel goede trainingswedstrijden gereden, maar het zei, dan heeft het wel indicatie. Maar ja, het weekend van tevoren reed ik niet echt grandioos of zo. En dan moest toch de rust een beetje bewaren en ja, die zelf een beetje moet inpraten dat het wel goed gaat. Moet inpraten? Ja, het gaat natuurlijk nooit, alles gaat net perfect, hè. Dus ja, dan moest je wel, de kop net laten hingen en gewoon een stuk trokken. Ja, hoe heeg is de druk voor zo'n NK? Ja, best wel groot. Ja, zoals vorig jaar kwam mij als een beetje als een verrassing. Toen reden we direct het podium en dit jaar weer toch er wat meer de aandacht op je richten. Dus dan viel je wel een beetje de druk. Maar ik hier van mezelf wel een beetje veel. In de marathon ging het goed, dus ik stond conditioneel gewoon goed voor. Maar ja, lange banen sta je wat onzekerder. Ja, wat is de onzekerheid in die lange baan? Nou ja, als je wat minder bent in de marathon, dan moet je het wat toeker ompakken en dan ga je wat zuiniger om met je krachten. En met de lange banen moet je gewoon goed wezen. En als je minder daar dan sta je zo naast het podium. En komt al een wat krekkeren. Ja, nou ben je hem al jaar gewoon, hij is een marathonrieder, hij doet echt 2 disciplines. Kun je hem er wat bij voorstellen? Hoe dat wezen had? Nou, ik heb een lange baan wel genoeg. Ja, we met al zoveel het ding naast een lange baan van om we fietsen, we skileren, we doen van alles al. En ik vind dat wel lekker dat als maar een soort wedstrijd heeft, als die in de simmen net, ja, sommige skileren ik. Nou, ik ben wel blij dat ik al een paar maandjes vrij heb. En ik ben ook wel blij dat ik me alleen nog hoef te richten op die lange baanwedstrijd. Ik denk dat marathon het echt niet voor me is. Dus, Nee? nou, te vier? Nee, iets te vier, denk ik. Iets te vier, ja. Maar Jorrit zei het van, de trainen, het valt eigenlijk wel taal. Want toen hoest ik net echt te specialiseren, heb ik het idee. Nee, nou, we trainen altijd al vrij lange baan richten. En dat gaat goed met een marathon. Ja. Ja. En er zit meer in, want we luisteren even naar Jillert, die coach. Dus zie je altijd naar de perfecte rit. En die is nooit goed. Dus het kan altijd beter. En dat is voor Jorrit ik. Jorrit is helemaal niet in de vorm van zijn leven. Zeg maar. Deze rit, daar komen bepaalde tendensen in, zeg maar, die als hij dat de hele rit doet, dan is het gewoon een toprit. Maar die weer je een toprit bij Jorrit. Hij is ik nooit tevreden, hè, die man? Hij had ik wel gelijk. Het lange baan is ik nog steeds vrij nieuw voor mij. En, ik leer ook maar de wedstrijd. En, het gaat elke wedstrijd gaat het beter. En, Maar als Tono nog net in de vorm van die leven bent, waar lijkt het plafond dan in hemelsnaam? Conditioneel ben ik nou gewoon goed in het water. Alleen, ik merkte maar het zien dat ik op laatst al echt best wel verzuurde in de bochten. En ik denk dat het maar het seizoen komt dat ik steeds meer die druk om kan in de fjord. Ik ben net... Het plafond is nog lang net bereikt. Nee. En dat is bij hem natuurlijk ik zo. Of... Ja, dus ik nog net denk ik nee. Nee, ik ben al nog wel jong, dus... ja. Maar ik heb nog een stap moois. Ja, hoe verklaar je hem dat het zo goed gaat? No. Ja, hoe kun je dat verklaren? Ja, het is... Jillet die zei wel dat het plafond nog lang net in zicht is, maar ja, je moet het altijd eerst nog maar eens even dwan. Hè? Je bent zo goed als je beste stick en je beste bocht misschien. En je beste wedstrijd. En ja, die moet je telkens weer goed treffen. En dan is er natuurlijk heel veel aspecten kun je weer trainen
om daar weer een stap in te maken. Natuurlijk. Maar wat voor oren, wat heeft dit hier bijvoorbeeld verloren in training? Ik heb behoorlijk wat verloren. Ik ben van ploegswitch, dus dan gebeuren er wat andere dingen dan als het een keer dezelfde coach heeft met dezelfde aanpak. Ja. Dus ja, daarin maken ze de nieuwe dingen. Best maar neem eens wat concreets. Echt concreet. Wat nou een heel groot verschil is tussen... Het is net de concreetheid. Ik ben net in één keer, zoals Jorrit, 100 rondjes elke man die, of welke sneu, wanneer maar rieën? Ja, sneu. Ja, niet rieden. Dus ik heb net zoiets aanpakt dat ik, dan ben ik gewoon in de nuances van de training en dan ben in plaats van een minuutblokken in te vallen, dus 2 minuten. Ja. En, van in plaats van 4, dus er 6, of misschien wel 4. In de krachttrainingen neemt ze oorgewicht, neemt ze oefeningen. En als dat al erg een beetje verloren is, dan lijkt het de hele periodisering is dan wat anders. Ja, want het lijkt me best wel moeilijk om u te vinden wat nou het beste bij je past, of net? Qua training, of is het voor iedereen makkelijk? Nee, je komt er pas achter wat je doet eigenlijk. Trial and error. Ja. Dus dat is wel inderdaad wel moeilijk. En soms dan is iets voor wat werkt. En dan is toch probeer je wel net steeds hetzelfde te doen, maar ik nog steeds probeer je nog te verhoren. Want anders dan stagneert het ik. Ja. Dus dat is wel lastig. Maar want Thijs heeft ook bijvoorbeeld dingen, dit hier heel oors dingen. Ja, wat ik al zei, ik heb veel meer duur getraind. Dus dat merk je wel. Ik heb veel meer oren op de fiets zitten en wat meer intensief duurblokjes fietst. En ja, wat langer alles ding. Maar wie bepaalt dat? Doe je dat zelf? Of? Nee, dat is online maar niet trainen. De praatdingen, wist wat een oude en wat minder ging. En wist was dan wel meer kerst doen. Dus nou, misschien geven we nou meer dit paard op of proberen we dit een keer. Die krijg ik helemaal goed verkeerd uit kunnen pakken. Mijn hele sprint vertrokken weer. Dat wist net, maar als het net dorst, dan wist het sowieso net. Dus. Nee. Maar je bent alle drie, nou doe al een jaar jeder, ben je van ploeg verloren, dus is al... Dit is mijn derde seizoen. Allebei, van die man kom je nooit aan, hè, van die Anema. Maar je bent wel verloren van ploeg. Het dat dan zo'n veroring bracht? Wie dat nodig voor je? Ja, voor die wie het echt nodig heeft, maar toen. Voor mij wie het toen wel echt nodig heeft. Ja, want toen gingen ze bij TVM helemaal stikken eigenlijk. Ja, daar ging het totaal helemaal stikken. Ja, het ging gewoon totaal net goed. Dus, ik ben heel blij dat ik toen van ploeg verloren kon. Ja. Hoe het bij Jim ziet, praten we dadelijk verder. Maar we moeten eerst even naar de sport van de Aroene Wieken. Wedden dat die coach van Dijderik weer in voorkomt? Jelle Tanema? Boeten is 16 graden. Binnen light ijs. Het is winter. Het NK afstand begon vreed. Heerlijk. Maar de comeback van Sven Kramer. Ik weet geen beter. Ik heb er volledig vertrouwen in. Eigenlijk is hij heel goed. En hij moet, als je maar geen pech hebt onderwijs. En dat hielder ik net, maar hier kleer is het nog net. Die verrekte bammers, die gingen er maar de poet van terug. Hartstikke mooi. Maf, Kees! Ja, Jelle Danema, die ken Leidje. Maar het Leidje vergie op de berenloop Raymond van Lunzen behoorlijk. Tjonge, wat gie die man stikken, zees. Ja, je krijgt ze niet meer omhoog. Maar Raymond, dat hoeft er ik net bij het rennen. Maar Iske, wat vies toe daar nou eens van? Ik lik mijn vingers erbij aan. Nou, dan weet u wel genoeg. Nou ja, Samma dan. Nog even wat orenzaken. Want als je verliezen, dan is dat zoer. Er komen echt wel momenten dat ik de hele boel kort en klein sla. Nou, dit is dan mooi waardeloos. Hey, zet de camera op, man, gek. Ziet toch iedereen wat je nou doet? Maf, Kees. Nou, dan kunnen we er nog wel in, die er wat van kin. Nou, dit is dus een waardeloze kutkoers, hè? Ongelooflijk. Ben jij een hork? Ja, mensken. Dat is uw trainster Sjoukje van uw Dirk. Beter bekend als... Mooiste meisje van de koers. En mooi Pit. En daar houden we van. Ze woen de koers net. Liek als Harkema's boys in het dip zit en in een trainerscrisis. Maar, zo zeggen wij altijd, wat er gebeurt, Jillet? Altijd lights in blauwe. Ja, zei je die, hè? Jillet, altijd lights in blauwe. Nou, ja. Nee, dus net. Nee. Je begint te kijken hoe de ploegen, hè, dat Jim, Sjoerd en Thijs en ik, Jim binnen veroren, met orencoaches. Wie dat voor Jim ik echt nodig om weer een frisse blik te krijgen? Ja, voor mij heb je dat zeker nodig. Ja. Maar wat is het dan? Ben je dan uitzoeken? Is het uitwerken?
ik zeg altijd zo, als je een heel goed seizoen rijdt, dan kan ik net precies de vinger oplezen. Wel leidt het precies aan. Je denkt wel dat je het weet, denk ik. Maar wanneer Marit net goed ging in die jaren met TVM, ja, dat is de indicaties, de kerst stinken dat het eraan leidt. Maar precies wist zoals het nooit weten. En dat is ik als een heel goed seizoen geweest. Het leidt ik aan jezelf. Maar leidt het ik inderdaad om de ploeg dat je hier zit, de trainer die je hebt? Nou, ik merk wel dat ik ben nou vorig jaar schaats ik in een ploeg en dit hier weer. Dus, maar ik merk wel dat de trainers die ik nou heb, die me wel vertrouwen in jou en een goed gevoel, zodat ik wel goed in mijn vel zit en goed kan rijden. En ik heb wel het idee dat zij een schema's voor me kunnen maken en daar heb ik vertrouwen en geloof in dat ik daar het op kan rijden. Dus dat heeft wel heel veel invloed. Ja. Nou heeft wat uitspraken die in Sjoerd van de weken. Hoe het gaat niet goed in de schaatswereld. Maar de grote ego's als trainers die Jim ontwikkeling in de wijs zitten zoeken. Ja, nou ja, er zit wel wat nuance in het stuk natuurlijk. Dan moet je het even lezen en dan snap je het denk ik wel. Ja, maar ja, we kunnen net helemaal vallezen. Maar het is wel de essentie van het verhaal een beetje. Ja, tuurlijk. Ja, maar ja, ik denk dat we het met de oeschatten. Ja, dat is wel heel leuk met ploegen. Maar het is net dat er één weg naar Rome of dat er een gouden team bestaat met een wereldschema. Of, ja, de interpretatie op jezelf is heel belangrijk. En er zijn heel veel factoren. Het is net alleen nog de coach, het is de ploeg, de ploeggenoten. Ja. Misschien heeft wel een hele goede visio. Je weet het net, hè? Nee, precies zit. Ja, maar met al die commerciële ploegen kan ik me voorstellen dat er toch wel een bepaalde druk op je zit. Want ja, het kan ik zo wezen dat je er weer uitvliegen, of net? Ja, maar dat is toch net een goede druk. Je riet er net om in een commerciële ploeg te rijden. Nee, maar je mag in commerciële ploegen rijden, dat Sint-Wurg, toch? Ja, nou ja, dat ken ik alleen nog wel, maar... Nee, maar natuurlijk, het systeem is dat de ploegen binnen. Ik ben mij inmiddels wel zwaar genoeg van... Ik denk net dat het beste systeem is op dit moment in Nederland. Maar wat zou je dan willen? Ja, ik zeg net dat ik het beter weet. Nee, maar de makers die zwaar gaan. Dus. Nee, maar sure, het is nou een commerciële met al je commerciële ploegen. En iedereen kaapt ook een beetje riedersfut. En nou ja, met budgetten binnen de helft van de ploegen die rieden eigenlijk met budgetten rond. Ja, wij ze eigenlijk net heel veel mee kennen. Die kennen het altijd een visio bijvoorbeeld mij. Die kennen het altijd per A-ploegen, die het heel goed voor elkaar. Dat is eigenlijk maar één A-ploeg TVM. Maar daarna komen B en C-ploegen. En daar wordt de druk weer gigantisch opviert. Want als je daar even net presteren, ben je er uit, of net? Volgens mij valt dat wel. Dat valt mij. Er ben altijd wel. En, ja. Nou ja, als je bij TVM zit, dan heb je iedere week journalisten erbij. Natuurlijk is dat is toch mij maken. Dat is de A-ploeg. Ja, maar natuurlijk is er dan toch meer druk. Dat is meer druk? Ik weet net dat Van boet na. Bedoelt Marit? Ja, tuurlijk. Denk ik help je even. Bedoel ik, ja. Ja, dat veel dat is druk en dat is natuurlijk druk. En dat ben ik vooral dus dan uit die, er is één doel, hè, en dat is zo goed mogelijk. Maar zo is dat steeds. Ik snap eigenlijk net, het gaat toch iets zo goed, het bent toch het mooiste soort ploegen. Als dat bij de ene ploeg net werkt, dan is het nou een andere ploeg en is er een andere trainer. Ja, maar ik denk net dat het goed, ik denk dat het over de lange termijn is net heel goed. Omdat ze moesten niet alleen nog binnen launchen en dan moesten het boeten launchen en dan moesten winnen van Duitsers. En ik denk dat in die landen sommige systemen misschien wel beter binnen dan het commerciële systeem. Maar ja, ik ken het wel sis en ik ken wel een groot pleidooi op haar. Maar het viel net oké. Nou ja, qua kennis, we zien het iets naar elkaar. Als je het aan maar iets heel moois betekent, dan zal Sven er nooit van profiteren. Nee. En dat is die commerciële die concurrentiestrijd binnen Nederland. En dat is zo jammer, dat is vies spietig dat binnen zo'n Nederlandse... Nee, het is logisch, het is gewoon het systeem. Ja, dat is maar dat maakt het te zwaar genoeg. Nou ja, ik zei eens van, ik denk net dat het het beste systeem is, maar ik weet het beste systeem ik net. Maar vind je hem het systeem dat het nou is wel prima? Nee. Nou ja. Dat is afhankelijk van de sponsor. Als Marit haar sponsorfut valt, dan kan ze niks meer. Dan hard, hè? Dus het is nog niks. Maar ik begreep dat die er net helemaal in fine kist in het verhaal van Sjoerd. Nou, ik weet net, er was wel, als je maar kennis delen, dat is natuurlijk wel mooi. Maar het is echt mooi dat er een soort concurrentie is, dat die strikt kunnen verrieden. En wie zou het dan dat die kennis alleen binnen Nederland, misschien kennen een Duitse nog wel veel rieden, waarom met wij daar dan? Die kennis net maar delen. Misschien is het toch heel mooi vertrieden dat we straks... Ja, nee, natuurlijk. Er moet ergens. Sport bestaat net zonder competitie, zonder concurrentie. Dus dat is niet meer duidelijk. Het is toch mooi dat dat in Nederland maar het is binnen Nederland. Maar ik zeg... Oh, help.
Ze gaan echt discussiëren. Ja, nee, sowieso. Maar ik ken Marit heel goed dus. Ja. En ik krijg heel die meneer afronden, want we moeten nog wat oors. Doen we dat? Ja, zullen we dat doen? Want het komend weekend, we hebben Krek NK afstand, maar het komend weekend, dan ben de Ieper Friese kampioenschappen darts in het WTC Expo. Ken je darten jongens? Want dan kun je er nog helemaal nog uit waan. Of ben je hem dan nog even voort? Ik ken net darten. Nee. En Frans Peenstra, die zit hier. Frans, doe zelf ontdarten? Actief net meer. Nee. Ik doe alleen nog een beetje de PR van de boom nog. Ja. Vanwege mijn werk kan ik net meer in de competitie doen. Nee. Het Iepen FK, dat betekent dat er nationale en internationale toppers komen? Iedereen mag er een uit man, die in Nederland winnen. Maar weet je hem al van nationale toppers dat ze komen? Nou, er komen sowieso van het Nederlands team komt. Want die speel je de zaterdag ervoor. In het WTC hebben ze een oefenwedstrijd tegen het Fries team. Dus Ricky Hofstra komt, Joey ten Berge komt. Ja. De 8 spelers die ik volgende maand weer op de embassy verschijnen. Oké, Rick Hofstra, dat is de beste Frieske darter, toch? Ja. Maar die doet mooi in het Nederlands team. Oh, dus die wordt dan net de Ieper Fries kampioen? Ja, je kan, iedereen maar mooi. Ja, dus je hoeft net lid te wezen van een dartboen. Nee, je kan gewoon komen, pieltjes mooi en... Pieltjes mooi. En je moet alleen nog aan de kledingvoorschriften voldoen. Maar, hij je kledingvoorschriften? Ja, je hebt zijn wurg kledingvoorschriften. Oh, wat moet je on dan? Nou, je moet in ieder geval nette broek aan hebben. Je kan net in de spiekerbroek komen, mooie versierselen. Jongens, helaas, je kan net mooi doen. Nee, hij had geen pigeon, dat mag ik net. Nee, ach. En dames, leggings, korte rokjes, naveltruitjes en zo. Het mooi al eerder? Nee, dat met alle hier. Oh, nou, het is toch maar goed dat we dat weten. Maar verder is elke niet welkom? Verder is elke niet welkom. Om te zien wie de kampioen wordt? Ja, de wedstrijd beginnen vanaf 12 uur voor de senioren. Sneun? Ja. En de jeugd begint om 11 uur. En het is al gratis intree. En de oefenwedstrijd tussen het Nederlands team en het Fries team, dat is in het WTC hotel. Ja. En dat is om 1 uur en dat is gratis intree. Oké, dus elke die het van darts houdt, die kan naar het WTC Expo het komend weekend. En elke niet mag zich inschrijven. En mijzelf mooi. Maar dat is al om 10 uur het inschrijven al, maar het eruit. Dank u wel. Ja. Nou, een heel soort succes. Kom goed. En Jimmick, en we discussiëren direct nog even verder, toch? Prima. Maar dan buiten de sturing om. Dit wie Boppenslag Café. Na je week is het er weer. Mijn collega Arjen de Boer en weer oren gasten. Mandy van Zeilswest Sport in uw reguliere Boppenslag. Nou, dadelijk keer zijn uit Nijse Jood. Een heel hoffelijk jong thuis. Doeg!